Made in staat op heel veel producten. Maar wat betekent dat juist? Er bestaan heel wat misverstanden over wat de oorsprong is van een product. Vroeger was het simpel. Een product werd volledig in één land geproduceerd met onderdelen uit dat land. Maar de mondialisering heeft alles veranderd. Een product legt nu vaak een heel traject af over verschillende landen vooraleer het afgewerkt is. We spreken dan over multinationale producten. Neem een fiets bijvoorbeeld. Stel dat de wielen en het zadel uit China komen, het stuur en de ketting uit Zuid-Korea, het frame en de pedalen uit Italië en stel dat de fiets met al deze onderdelen in elkaar wordt gezet in België. Wat is dan de oorsprong of de nationaliteit van deze fiets? Is de fiets made in Belgium? Om de oorsprong te bepalen werden er oorsprongsregels vastgelegd. Het is vergelijkbaar met een recept om te koken. Je hebt een ingrediëntenlijst en de verschillende stappen om de maaltijd klaar te maken. En zoals er voor elke maaltijd een apart recept bestaat, kan elk product zijn eigen oorsprongsregel hebben. Een product met het label Made in Belgium betekent dus niet automatisch dat het voor 100% Belgisch is. En een consument weet ook niet waar alle onderdelen vandaan komen of waar het product in elkaar gezet is. Oorsprong is dus geen eenvoudig begrip en het wordt vaak verkeerd begrepen. Toch is het kennen van de nationaliteit van een product enorm belangrijk voor bedrijven die over de grenzen heen handel drijven. Het kan hen namelijk veel geld uitsparen. Wil je weten hoe dat zit? Lees ons artikel over de oorsprong van producten in Trefpunt Economie.